Een hele goede avond. Het is vandaag donderdag 2 juli. Laten we vanavond met een open hart, gevuld met vreugde, samen, u en ik, lofprijzen geven en eer aan de naam boven alle andere namen, de naam van Jezus Christus. Welkom bij Hoop en Zegen, de hoop der dingen. Het is nu precies 1 minuut over 7. Dit is de dag.
is hoop. Hoop doet leven. Hoop schept verwachtingen. Mensen die hopen blijven volharden in afwachting van wat komen zal. Dit programma helpt je de focus te houden op wat komen zal. De hoop der dingen. Hebreeën 11:1. Het geloof nu is de zekerheid der dingen die men hoopt en het bewijs der dingen die men niet ziet. Een gospelprogramma vol muziek, getuigenissen, gebed en bijbelstudies. Donderdagavond van 7 tot 9. Voor uw trouw zijn wij gekomen.
Goedenavond, fijn dat u vanavond weer luistert. Vandaag is het donderdag 2 juli en een blik op onze klok hier in de studio. We zenden uit vanuit de stad Utrecht. Leert ons dat het inmiddels 16 minuten over 7 is. Ik wil u uitnodigen om ook vanavond met een blijmoedig hart, een hart vol dankbaarheid, om samen met mij eer en glorie te geven aan de Heer Jezus. En elk van ons heeft zijn eigen redenen om eer en glorie te geven aan Jezus Christus. We kunnen wel 10.000 redenen bedenken. Laten we vanavond samen in gebed gaan. Heer Jezus, we danken u voor deze mooie dag, dat wij van u cadeau hebben gekregen. En we vragen u om uw genade voor degenen die vandaag door ziekte heen moeten gaan. We vragen u ook om uw genade voor degenen die vandaag in vertwijfeling zijn, die door een ontzettend moeilijke levensfase heen moeten gaan en die het niet meer zien zitten. We zijn ervan overtuigd dat u voor al deze personen een onuitputtelijke bron van kracht en van troost zult zijn. Wilt u uw geneeskrachtige handen leggen op hen die vandaag ziek zijn, opdat zij genezing van u kunnen ontvangen. En we zijn ervan overtuigd dat u ook vanavond omkijkt naar al diegenen die in nood verkeren. We zijn ervan overtuigd dat u ook omkijkt naar de getroffenen van de aardbevingen in Venezuela. En we vragen u om te voorzien in uw noden. We danken u ook dat we de mogelijkheid hebben om dit programma vanavond kunnen maken. Geheel en uitsluitend gewijd aan uw eer en uw volle glorie. Dank u voor al het goede wat u heeft gedaan in de afgelopen dagen in onze levens en in de levens van onze dierbaren. Dit alles in de naam van Jezus Christus zeggen wij amen, amen en nogmaals amen. Fijn dat u vanavond weer kijkt naar een nieuwe editie van Hoop en Zegen, de hoop der dingen. Vandaag is het donderdag 2 juli en zoals ik al net al zei, we kunnen meer dan 1 reden bedenken om u vanavond alle eer en glorie te geven.
is hoop. Hoop doet leven. Hoop schept verwachtingen. Mensen die hopen blijven volharden in afwachting van wat komen zal. Dit programma helpt je de focus te houden op wat komen zal. De hoop der dingen. Hebreeën 11:1. Het geloof nu is de zekerheid der dingen die men hoopt en het bewijs der dingen die men niet ziet. Een gospelprogramma vol muziek, getuigenissen, gebed en bijbelstudies. Donderdagavond van 7 tot 9. Voor uw trouw zijn wij gekomen.
Prachtig nummer, licht van de wereld. En net zoals Jezus het licht is van de wereld, moeten wij het licht van Hem dat in ons is, ook laten schijnen voor de wereld. Zoals Matthäus 5:16 zegt, laat uw licht zo schijnen voor de mensen dat zij uw goede werken zien en uw Vader die in de hemelen is, verheerlijken. Matthäus 5, vers 16. Het volgende nummer is ook een prachtig nummer. Hij kent mijn naam. Een machtig maken formeerde mijn hart. Hij nam voor de tijd begon mijn leven in zijn hand. Hij kent mijn naam. Hij weet zelfs wat ik denk. Hij ziet mijn stil verdriet en hoort mij als ik roep. Ik heb een Vader. Hij noemt mij zijn kind. Hij laat mij nooit alleen, waarheen ik ook zal gaan. Hij kent mijn naam. Hij weet zelfs wat ik denk. Hij ziet mijn stil verdriet en hoort mij als ik roep. Hij weet zelfs wat ik denk. Hij ziet mijn stil verdriet en hoort mij als ik roep. Hij kent je naam. Hij weet zelfs wat je denkt. Hij ziet jouw stil verdriet en luistert als je roept. En luistert als je Halleluja, prachtig nummer. Hij kent mijn naam. En het mooie is, Jezus kent niet alleen jouw naam. Hij staat altijd klaar met open armen op jou te wachten. Wanneer jij in wat voor moeilijke situatie je ook bevindt, naar hem toe rent. Misschien ken jij Jezus Christus nog niet, maar vanavond zit jij op dit platform. En dat is niet voor niets. En word je geraakt. Jouw hart wordt geraakt. En ontstaat daar in je hart dat verlangen om kennis te maken met Jezus Christus. En je kunt altijd
Ongeacht hoe jouw leven tot nu toe uit heeft gezien, je kunt altijd naar hem toe. Als die verloren zoon die terugkeert naar huis en de vader hem in de verte al ziet aankomen en het huis uitrent naar hem toe, hem vastgrijpt en kust en de dienaren roept om schone kleren voor hem te brengen en een feest voor te bereiden. Want de vader die zegt, mijn zoon was weg en nu is hij terug. Dat is alles wat telt. En bij Jezus Christus is het niet anders. Ongeacht hoe je je leven tot nu toe hebt geleefd. Als je op dit moment spijt van hebt en wilt veranderen, dan kun je altijd naar hem toe rennen. En hij wacht met jou met open armen, gekleed in zijn kledij van genade. Het volgende lied gaat daarover. Ik ren naar u toe.
Prachtig nummer. Ik ren naar u toe. Het volgende nummer selecteren wij speciaal voor Harry van Oostrum. En we willen hem feliciteren met zijn verjaardag. We hopen dat hij een heel mooi verjaardag heeft gehad. En we spreken uit het volgende. Dat het nieuwe levensjaar dat voor hem is begonnen een mooi en rijkelijk gezegend levensjaar mag zijn. Het volgende nummer is speciaal voor Harry van Oostrum. Dit is mijn verlangen,
I want you to give Don Moen a big God bless you. Hallelujah. En het is inmiddels 8 minuten voor 8. Dat betekent dat we langzamerhand toekomen aan het woord van de week. Maar voordat we zover zijn, we gaan het voorbereiden, gaan we voor nog 1 nummer. En daarna ben ik bij u terug. Mocht u een Bijbel bij de hand hebben, dan wil ik u vragen om alvast te gaan naar Jesaja, hoofdstuk 44. Jesaja, hoofdstuk 44. Uit dat hoofdstuk komt onze tekst van deze week. Jehovah shall find in me a heart that is righteous,
soul will find rest in you. My soul will find rest in you. You will never leave. You will be with me. My soul will find rest in you. My soul will find rest in you. You will never leave. You will be with me. My soul will find rest in you. My soul will find rest in you. You will never leave. You will be with me. My soul will find rest in you. My soul will find rest in you. You will never leave. You will be with me. My soul will find rest in you. My soul will find rest in you. You will never leave. You will be with me. My soul will find rest in you. My soul will find rest in you. You will never leave. You will be with me. Shalom, shalom, Jehovah shall find in me a heart that is righteous and trusting in you. Jehovah shall find in me a heart that is righteous and trusting in you. Er is hoop. Hoop doet leven. Hoop schept verwachtingen. Mensen die hopen blijven volharden in afwachting van wat komen zal. Dit programma helpt je de focus te houden op wat komen zal. De hoop der dingen. Hebreeën 11:1. Het geloof nu is de zekerheid der dingen die men hoopt en het bewijs der dingen die men niet ziet. Een gospelprogramma vol muziek, getuigenissen, gebed en bijbelstudies. Donderdagavond van 7 tot 9. Voor uw troon zijn wij gebogen. Essa aqui tá o programa Comissão Dia Novo com o Senhor. De Jaluna para Jabierne, de Jesus para Honor de Merdia, aqui na rádio Comissão Dia Novo com o Senhor.
Sintonizanos y recibimos bendición por medio de Cantica ng Cristian. Mensaje, oración, felicitación, saludos y hope más. Bom dia, carga com bendição tá começar aqui na Rádio Comissão Dia Novo o Senhor. Una nueva semana con el Señor. Recibe tu bendición y comienza tu nueva semana con música cristiana, oraciones, testimonios, mensajes bíblicos, saludos y mucho más. Todos los lunes de 7 a 9 de la noche, aquí en Radio Comienza un Día Nuevo. Se mueven los dinteles del cielo cuando yo le canto a mi Dios. En het is tijd voor de wekelijkse preek op de donderdagavond. Vanavond wil ik met u delen, u ziet het al in beeld, over heidense feesten verpakt als culturele uiting. Het is helaas een thema dat steeds weer terugkomt. We hebben het regelmatig over op dit platform, hoe mensen soms worden verleid om deel te nemen aan culturele evenementen, culturele uitingen, maar die eigenlijk in essentie heidense feesten zijn. Vaak worden die evenementen gebracht als een cultureel gebeuren. Maar als we inzoomen en kijken naar de achtergronden en de oorsprong voor wat er wordt gevierd als cultureel evenement, dan kunnen we niet anders concluderen dat het heidense feesten zijn. En wat heeft dat met de aardbevingen in Venezuela te maken? Vorige week, donderdag, de 24e, binnen enkele minuten troffen 2 aardbevingen. 2 redelijk zware aardbevingen troffen de kuststreek van Venezuela. En degenen die het land een beetje kennen, weten dat in die provincie, met de naam La Guaira, dat daar op diezelfde dag een cultureel evenement in vol ornaat werd gevierd. Maar voor ik daar naartoe ga, wil ik u brengen naar onze tekst van vanavond. Die komt uit het boekje Jesaja, Jesaja 44. Jesaja 44 zegt ons in vers 6. Zo zegt de Heere, de koning van Israël, zijn verlosser, de Heere van de legermachten. Ik ben de eerste en ik ben de laatste. En buiten mij is er geen God. Dan slaan we een paar versen over en we gaan naar vers 9. En dan lezen wij tot en met vers 11. De makers van beelden, allen zijn zij leegheid. Hun geliefde voorwerpen doen geen nut. Ja, zij zelf zijn hun getuigen. Zij zien niet en zij weten niet. Daarom zullen zij beschaamd worden. Wie maakt er nu een god en giet een beeld dat geen nut doet? Zie, al hun metgezellen zullen beschaamd worden, want vaklieden zijn slechts mensen. Laten zij bijeenkomen, laten zij allen opstaan. Zij zullen angstig zijn, samen zullen zij beschaamd worden. Vader, we danken u voor uw woord dat vanavond tot ons komt. We weten dat uw woord nimmer van u uitgaat en tot u terugkeert, zonder te hebben voldaan aan het doel
waartoe uw woord is uitgezonden. In Jezus' naam. Amen en amen. Let een beetje op wat in deze tekst staat. In deze tekst wordt een aantal keren gezegd, zij zullen beschaamd worden. Wie zullen beschaamd worden? Degenen die afgoden aanbidden. Degenen die beelden in plaats van God, de enige God, de God van Israël, verheffen tot een andere God die zij aanbidden, die zij een hogere plaats geven. En dus onze tekst van vanavond zegt met enige regelmaat, zij zullen beschaamd worden. Want, en dan keer ik terug naar vers 6, de eerste vers die we gelezen hebben. Want de Heere God, de koning van Israël, zegt, ik ben de eerste en ik ben de laatste. En buiten mij is er geen God. Met andere woorden, onze almachtige God zegt, ik ben de enige ware God. Er kan naast mij geen andere God zijn die net zo waarachtig is als ik. Maar wat er vaak gebeurt, is dat mensen andere goden gaan aanbidden, gaan prijzen, gaan dienen, zonder het eigenlijk te weten. Ja, en zoals ik aan het begin van deze boodschap al zei, mensen worden verleid om deel te nemen aan feesten, aan evenementen die worden verpakt als een cultureel gebeuren, maar in feite zijn het heidense praktijken. De 24e, toen ik hoorde over die 2 aardbevingen die Venezuela hard hebben getroffen, heb ik er niet gelijk bij stilgestaan. Maar een dag later daalde het besef in mij dat de 24e in Latijns-Amerika en in het Caribisch gebied de dag is waarop de heilige Johannes, de doper, wordt gevierd. Er wordt gevierd dat hij op die dag is geboren. En waarom op die dag? Want het schrift leert ons dat tussen de geboorte van Johannes en de geboorte van Jezus 6 maanden verschil zit. En omdat de latere kerk heeft gekozen om 24 december uit te roepen als de dag waarop wij de geboorte van het kindje Jezus Christus herinneren en vieren, dan is het logisch in de ogen van de latere kerk om ook de geboorte van Johannes de Doper te vieren 6 maanden tevoren. En dat valt dus op 24 juni. Maar onze tekst zegt vanavond mensen die andere goden aanbidden. Mensen die andere entiteiten in plaats van de enige waarachtige God stellen, die zullen beschaamd worden. En dat is wat er in Venezuela is gebeurd. Natuurlijk vinden we het heel pijnlijk en triest wat er gebeurd is. En onze gedachten en onze gebeden zijn er bij degenen die een dierbare hebben verloren. Bij degenen die hun bezittingen kwijt zijn. En nu in een moment van hun leven zitten vol onzekerheid. Maar we kunnen niet eromheen om te benoemen
dat er een verband bestaat tussen de viering van deze dag van de heilige Johannes en de aardbevingen die Venezuela hebben getroffen. En het gaat niet alleen om de viering van die heilige Johannes. Het land verkeert al jaren in een spiritueel woestenij. Het land heeft God al een aantal jaar geleden verlaten. En we zien de gevolgen, de ene tragedie na de andere. Voor ik verder ga, wil ik u een kort filmpje laten zien. Maakt u zich geen zorgen. Er is geen vertaling, maar maakt u zich geen zorgen om de taal. Er wordt Spaans gesproken, maar ik leg het allemaal zo uit. Dan krijgt u een beeld van hoe de viering van de dag van de heilige Johannes de Doper er aan toe gaat. En vooral wat er wordt gezegd. Maar de vertaling daarvan komt zo. Wat we in beeld hebben gezien is een uitgebreid feest waarin Johannes de Doper is verworden door menselijk handelen tot een soort idool, tot een god. En met alle vreugde en plezier wordt hij verhoogd op dat moment. En je hoort de tromgeroffels. Mensen zijn enthousiast, zijn blij. Blij dat ze Johannes de Doper als een soort God kunnen verheffen. En tijdens het gezang zit iedereen op een gegeven moment te roepen: laat de grond beven. Que la suela se tiembla in het Spaans. Laat de grond beven. En op dat moment slaat de tragedie toe. En dan gaat de grond werkelijk beven. En dan is iedereen in rep en roer. Iedereen is angstig. Maar onze tekst van vanavond zegt: ik ben de eerste en ik ben de laatste. En buiten mij is er geen andere God. Wie een andere God gaat aanbidden. Wie beelden maakt van goden die zich gaan verheffen en plaatsen in mijn plaats, zegt de Heere, zal beschaamd worden. Zij zullen angstig zijn. Samen zullen zij beschaamd worden. Het is niet mijn bedoeling om vanavond de vinger te wijzen naar de Venezolanen, dat ze die dag vieren. Maar het moet wel benoemd worden dat wat zij aan het vieren zijn een heidens feest is. Het is een heidens feest, het is afgoderij en afgoderij is een grote zonde. Elk jaar opnieuw wordt dit gevierd onder het mom van een cultureel evenement. En wat gebeurt er verder allemaal nog tijdens die viering? Dan wordt er, omdat de 24e juni de laatste dag van het jaar is, dan
wordt er gevierd dat het licht de duisternis overwint. En er worden allemaal vuren gemaakt. Er worden vuren gemaakt. De mensen springen over de vuren heen om, als het ware, hun leven te reinigen. Soms worden op briefjes alles wat verkeerd ging in het afgelopen jaar, dat wordt opgeschreven en verbrand in het vuur. Dat reiniging, purificatie, maar op een heidense manier. Het is belangrijk. En ik blijf het elke keer zeggen. Want we hebben ook nog andere heidense feesten die verpakt worden als cultureel evenement, zoals bijvoorbeeld Halloween. Maar het blijven heidense feesten. Dat is afgoderij. Het is belangrijk dat we dat beseffen en dat wij daarvan bekeren. Het wordt tijd dat die landen in Latijns-Amerika en in het Caribisch gebied, die dit soort culturele, tussen aanhalingstekens, evenementen vieren met vol heidense praktijken, het wordt tijd dat zij daarvan afkomen, dat ze zich gaan bekeren, dat ze afzien van deze vieringen. We moeten terugkeren naar de Heere Jezus. We moeten terugkeren tot God en God de centrale plaats geven in ons leven en in het land. Als een land zich afkeert van God, dan dwaalt de bevolking ook af en raakt de bevolking ook steeds verder weg van de enige God, de God van Israël, de God van Abraham, van Isaac en van Jacob. En afgoderij, het schrift is daar heel duidelijk over. Afgoderij is gelijk aan hekserij. En mensen die aan afgoderij doen, zullen Gods koninkrijk niet beërven. Vanavond, ik weet dat we veel kijkers en luisteraars hebben uit het Caribisch gebied, uit Latijns-Amerika. Vanavond is het belangrijk om je af te vragen: weet ik wel wat ik vier? Of dat iets goddelijks is of iets demonisch? En als je uitzoekt en erachter komt dat het heidens is, wat wordt dan jouw beslissing? Blijf je dat vieren of laat je dat en keer je weer tot God? Zoals onze tekst vanavond zegt, mensen die aan afgoderij doen, zullen beschaamd worden. Want God is waarachtig en afgoden zijn niets. Ook de beelden van de afgoden zijn gemaakt door mensenhanden. En mensenhanden, dat zijn niet Gods handen. Dus vanavond moeten we ons terugkeren tot Jezus Christus, want via Jezus Christus kunnen wij weer verzoenen met God de Vader. Als u vanavond bent aangeraakt door deze boodschap en u hoort dat stemmetje in uw achterhoofd en u voelt vanuit het diepste van uw hart dat u ook deze zonde hebt begaan, vanavond kunt u zich van afkeren. Vanavond kunt u stappen uit de duisternis en stappen in het licht, in het goddelijk licht. Vanavond kunt u tot één keer komen. Vanavond kunt u tegen Jezus zeggen: Heere Jezus, het spijt me. Heere Jezus, wilt u mij vergeven?
En Jezus gaat u niet veroordelen. Hij staat klaar om u te ontvangen met open armen. Gekleed in een gewaad van genade. Jezus heeft u niet veroordeeld, maar is blij met elke zondaar die weer terugkeert naar huis. Als u vanavond aangeraakt bent en u heeft vanavond die keus gemaakt om af te keren van dit soort gebeurtenissen, dit soort vieringen, dit soort praktijken, dan wil ik u uitnodigen om samen met mij te bidden. U kunt mijn woorden nazeggen of u kunt luisteren naar mijn woorden met geloof. En die uitnodiging gaat ook voor u, die al een keer een ontmoeting hebt gehad met Jezus Christus, maar door omstandigheden van het leven. En ik weet, het leven kan soms ontzettend tegenzitten. Maar ook u kan terugkeren. Ook u kan vanavond zeggen, Heer Jezus, vergeef mij. Als u diegene bent, dan wil ik u uitnodigen dat we vanavond even gaan bidden. Door te zeggen, Heer Jezus, heb genade met mij. En vergeef mij voor al die keren dat ik bewust en onbewust tegen u heb gezondigd. Ik geef toe dat ik een zondaar ben. Maar ik heb er spijt van. Daarom wil ik u vanavond uitnodigen om te komen wonen in mijn hart en in mijn leven. Ik open de deur voor u vanavond. En ik vraag u om mij te vergeven en om mij te reinigen. Maak van mij een nieuw mens met een nieuw hart, een nieuwe geest, een nieuw hart waarin uw geboden gegraveerd zijn. Was mij schoon met uw kostbare bloed. Maak me rein, maak me nieuw. En vanaf vandaag, vanaf dit moment, herken ik u als mijn Heer en mijn Redder. Dank u, Jezus, dat u mij vanavond wilt aannemen als een waarlijk kind van God. Amen, amen en amen. Als u met mij gebeden heeft, dan wil ik u uitnodigen om contact met ons op te nemen. De telefoonnummers verschijnen onder in beeld. We willen u graag leren kennen. We willen graag met u praten. We willen graag u informeren over vervolgstappen die u kunt nemen. En natuurlijk willen wij samen met u wandelen. U ondersteunen op de nieuwe weg. De weg van vergeving en verzoening. Die vanavond voor u is geopend. Het is een smalle weg. Maar het is de enige weg die leidt tot eeuwig leven en Gods koninkrijk. We gaan deze preek even afsluiten met een lied. Tijdens het lied kunt u uw hart verder openen. Kunt u uw hoofd buigen. Knielen. En praten met Jezus. En laat Jezus tot uw hart praten. En als u het gebed zo net met mij niet hebt gedaan, dan kunt u dat alsnog doen tijdens het lied dat we gaan opzetten. U kunt uw eigen woorden gebruiken, zolang ze oprecht en vanuit het diepste van uw hart komen. Ik wil u danken dat u mij heeft toegestaan om heel dicht bij uw hart te komen met deze boodschap.
En laten we zeggen, tot de volgende keer. Hoe kom ik van zonde vrij? Leid mij naar het kruis van Jezus, vrij van schuld, van slavernij. Leid mij naar het kruis van Jezus. Niet door eigen kracht, door werk dat ik volbracht, maar het kruis dat is genoeg. Daar heeft Hij gebloed, in mijn plaats geboet, toen Hij al mijn zonden droeg. Hoe weet ik wie vrede geeft? Leid mij naar het kruis van Jezus, die een lied van vreugde geeft. Leid mij naar het kruis van Jezus. Als een nieuw gebod uit het hart van God, komt Zijn liefde die vergeeft. Zijn gerechtigheid, genade die bevrijdt en die mij in vrijheid brengt. Hoe kan ik het leven aan? Leid mij naar het kruis van Jezus en Zijn weg gewillig gaan. Leid mij naar het kruis van Jezus. Leid mij naar het kruis van Jezus. Er is hoop. Hoop doet leven. Hoop schept verwachtingen. Mensen die hopen blijven volharden in afwachting van wat komen zal. Dit programma helpt je de focus te houden op wat komen zal. De hoop der dingen. Hebreeën 11:1. Het geloof nu is de zekerheid der dingen die men hoopt en het bewijs der dingen die men niet ziet. Een gospelprogramma vol muziek, getuigenissen, gebed en bijbelstudies. Donderdagavond van 7 tot 9. Voor uw trouw zijn wij gekomen. Sinds het begin, Heer, bent u onveranderd. God van eeuw tot eeuw, wie u was, bent u nog steeds. Bij elk mysterie, bij twijfels en vragen, rust ik veilig in uw wil. Ik vertrouw u des te meer en ik
en uw beloften waarheid zijn. Ik geloof, u bent opgewekt in majesteit. Diezelfde kracht leeft nu in mij. Opnieuw geboren ben ik vrij. Ik geloof. U verbreekt de poorten van de hel. Uw kerk is sterk, gezond en wel. Uw goede nieuws wordt nog verteld. Ik geloof. En straks komt die dag, de hemel juicht. Dan haalt u neer, straalt u uit. Ik kijk verlangend naar u uit. Ik geloof. U bent die u zegt dat u bent. En u doet wat u zegt dat u doet. Zo bent u. U bent altijd trouw. Ik geloof dat u allen bent gemaakt. Om dwars door de zee te gaan. Weg naar u. U bent altijd trouw. Ik Maar is mijn aardse reis voorbij, zal ik voor altijd bij u zijn. En niets dat mij nog van u scheidt. Ik geloof, elke stom en taal zingt tot uw Heer. Het lam troont hoog, wij knielen neer. U bent heilig, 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 Heer. Ik geloof. In mijn twijfels, mijn verdriet, in mijn vaderland weet u niet. In uw liefde reist u mee. U bent de rust als het stormt op zee. Oh, oh. U bent de rust als het stormt op zee. In mijn onrust neemt u mijn hand. In mijn vragen houdt u voorstand. In uw liefde reist u mee. U bent de rust als het stormt op zee. Oh, oh. U bent de rust als het stormt op zee. My lighthouse, shining in the darkness, I will follow you. Oh, my lighthouse, I will trust the promise. You will carry me safe to shore, safe to shore, safe to shore, safe to shore. Storm en golven vrees ik niet. In de morgen zing ik mijn lied. In uw liefde
de rivier van levend water. Wie zal dat niet willen? En je krijgt het ook nog gratis. Je hoeft er niet voor te betalen. Het is heel kostbaar. En toch krijg je het gratis. En als je eenmaal van het levend water hebt geproefd, dan wil je niet meer anders. En dan zeg je, ja, nu ben ik werkelijk vrij. Want alleen God maakt vrij. In de naam van de Vader, in de naam van de Zoon, in de naam van de Geest. Voor uw troon zijn wij gekomen en verhogen uw naam. U
prachtig nummer. God maakt vrij. Ja, alleen God kan vrijmaken. En als God bevrijdt, dan ben je voor altijd vrij. Daar kunnen we alleen maar amen op zeggen.
Prachtig nummer, prachtig medley van Freddy Gums. Amen. Nou, we hebben een blik op de klok hier in de studio in Utrecht. En we zien dat het inmiddels 4 minuten voor 9 is. Dat betekent dat we gaan naar het laatste nummer van vanavond. En ik wil erbij zeggen, heel veel dank dat u heeft meegekeken, meegeluisterd. En dat we samen, eenparig en volledig in de geest, samen eer en glorie hebben gebracht aan Jezus Christus. Want u weet het, waar 2 of meer samen zijn in zijn naam, daar is ook de geest van de Heer. Voor mij was het een groot voorrecht om u te mogen dienen middels dit programma. Ik wil u allemaal een gezegende avond verder toewensen en een gezegende rest van de week. Morgen om 11 uur in de ochtend Nederlandse tijd ben ik terug bij u met het Papiamenstalige programma. En na het weekend, ja, we gaan eerst weekend vieren en na het weekend maandag ben ik ook in de ochtend bij u terug met het Papiamenstalige programma. En in de avond, maandagavond om 7 uur ben ik ook bij u terug met het Spaanstalige programma. Ja, dus het feest gaat gewoon de hele week door. Hè? Ja? Het is altijd heerlijk feesten samen met de Heer in de naam van de Heer. Nou, heel veel dank nogmaals dat u heeft meegekeken, dat u meegeluisterd, dat u aanwezig was op dit platform. Dank ook aan iedereen die op een later moment naar deze uitzending gaat luisteren en dan wel kijken. En dat de vensters van de hemelen opengaan en dat Gods zegen als een verfrissende regenbui naar beneden mag komen op uw leven, op elk gebied van uw leven. Dat u rijkelijk gezegend mag zijn. Fijne avond en tot de volgende keer. We gaan naar het laatste nummer van vanavond. Peace in the Storm. Lord Jesus. When the storms come, remind us you are near. Give us your peace.